is mooi, want hapje toch? Hier hap. Ja, hier hap. Niks in geertjes zitten, ja? Ja, kerststaart. Even wachten. Oh, zij is net nog een happy. Straks uniek. Krijg je nog volle meer. Trekken ben ik de eind ontvoeren. Hey Geert. Hoi. Lukt het? Is de oven nog on? De oven? Ja, heb ik even voorverwarmd. Daarna ben ik even verwest. Mozes. Ik kan net zo'n grote opschep hebben. Kan ik zelf dan? Ja. Hoppatee. Maar Geertje maakt het een feesttaart. Feestkersttaart. Zou het zo nemen? Ja, de holidays. Holidays cake. Of net uniek? Oh, dat roept zo lekker. En hier hebben we afval, denk ik. Van dit. Wow. Kun je dus uitlezen wat hierin zit, Geert? Ja, zeg eens even voordat hoe dat doe. Ja. Moet ik een appel hebben. Hier is een appel. Een appel. Oh, vieze hand. Dus Let me check it. Snijd die bovenkant eruit. Ja. Steek die de zijde in. En nou voor de camera lukt het nou even net. Ja, ik het best. No stress. Oeh. Oh, nou vulst hem. Zo simpel kan het wezen. En ondrukken. Maar even voor de duidelijkheid, dit is dus gewoon beeks mooi ballen. Ja. Wow. Dakje erop. Oh, keukenprinses. Zo staat ze zelf op eten, ja. Ja, maar daar is nou een appel, hè? Ja, ik wil al niet een begoen krijgen, maar... Oh, dat is minus. Nou, lekker. Dus dat het maar. Ja. Mm. Hey Rijntje. Is net leuk? Rijntje, reindeer. Zou dat lukken bij die? Ja, ja. Leuk, hè, ja? Nou, lijkt best of het een kerst noemen. Ja, ze glad. Ze is dus ho, ho, ho. Je kunt aan ho, ho, ho. What's your plan? My favorite lovely boss. Hey, uniek. Finally. Merry Christmas, uniek. And a happy new year. And thanks for all the
videos we can make of you. Rijntje, thank you for... ik heb beter in het Fries. Vind ik veel leuker. Bedankt Rijntje. Wacht. Bedankt Rijntje dat ik altijd op de rieden maai. En dat is altijd in de video's tevoorschijn komt. Het slaat helemaal nergens op. Dat het nog eens niet. Nee, niet. Dus derde. Waar? Oh. Oké. Dit is Gea. Zo. Oké, next. Ja. Hester. Is het een leuk idee om nou te vertellen wie er drachtig binnen? De nieuwe voor 2022. Ja, zouden we dat doen? Wat ik hier al zei, Hester is net drachtig. Nee. Hebben we wel een keer proberen, maar dat was vrij let. Nou ja, ik wil alle details net vertellen. Maar dat is net lukt. En Rijntje. Hey, die dat was laatst. Spannend. Gea. Gea hebben we dit hier net dekt. Dus die is net drachtig. Helaas. Nee, net helaas. Dat vinden we net... Het is wat een liets hinder. Met nog wat groeien. Ja, dat lukt wel. Ja. Lekkere cake. Laten we het open doen. Ja. En hier hebben we Frida. Frida is drachtig. Tadaa! Maar van wie zit ik even te denken? Wacht even, pauze. Ik heb even gauw spiekt, maar ze is drachtig van Nane. Dezelfde huid afval. Jildo en Reina. Ja. Oh, echt uniek. Daarom jouwen ze dus nooit zo volle te. Oh. Dit hier een keer. Wacht. Wat de... Dat is het. Wat is het? Nou, vooruit. Mooiste mal. Maar Frida is dus drachtig van Nane. We hopen dat dit letter hier is. Ja, hopelijk gaat het nou goed. En net zoals Auroene hier. Wist dan een beetje meer, Mina. Toen is het voeltje mooi misvormde holle geboren. Dus die kon net drinken. Ja, dat is genoeg. En hier hebben we Genie. Genie is net drachtig. Genie is voor de keuring geweest. Naar de ABFP-test geweest. Naar de Frisian Talent Cup geweest. Dus
Deze is net drachtig. Genie. Kom maar, kerstman. Oh, sorry. En hier hebben we Walubet. Net al uit op bed. En wij heel veel pret. Maar, wat even zo, ben ik in beeld. Heel leuk. Ja. Oh ja. Walubet is... Tadadadadada. Ik drachtig. Woehoe! Yes. En de huid is Landino VDL. Geen idee. Ik heb alleen nog maar een beetje verstand van Fries. Maar de huid staat hier in de buurt, want VDL dat is vlakbij u. Dat is een van de grootste ter wereld. En dus Walubet krijgt gewoon een voaaltje. Hoe cool is dat? Oké. We gaan nog even verder. Dit is Genie. We denken we gaan even bij een dochter van Sally staan. Want Genie en Lianne en Marije krijgen een broerke of een zusje. Want Sally is ikdrachtig. Van Jurre. Dus dat kan net oors dan dat een leuk verhaaltje gaat worden. Maar die is nou bij... Die staat nou bij Rikst. En als het goed is, hij hem inmiddels een filmpje zien van Sally en Rikst. Dus als het goed is, hij hem die inmiddels zien. En dan kan je zien hoe het mag gaat. En hij nog Geertje? Oh ja, Geertje. Dan gaan we even naar Eindje daar. Okay. Dat is wel leuk. Oh. Dat net te verwarrend is. Net langs Uniek, hè? Net langs Uniek rennen. Maar dit wisten de meesten al. Uniek is natuurlijk ikdrachtig. Die krijg ik een beetje. Van Vonger. Play. Hier hebben we Rijntje. Haar dochter, Geertje, die is hier nou eventjes net. Maar, Geert wel. Maar Geertje hebben we dit hier net drachtig. Nee. Deze Geertje net. Lijkt het wel Nee, misschien samen. het lijkt het misschien een beetje zo, maar wij zijn nou Christvrouwen. Maar Geertje is net drachtig. Maar haar mem, Rijntje, is wel drachtig. Yay! Van Ieme. En Ieme is een hele mooie luxe Friese hiers. Dus dat wordt ik een heel mooi verhaaltje hopelijk. Vaak is ik Stwarre naam. Dus. Oh, heel leuk. En dus Rijntje drachtig, Uniek drachtig, Walubet drachtig, Sally is drachtig en Frida. Dat ben ze. Meer hebben we net niet hier. Toch, Geert? Nee. Ja, misschien ook. Oh ja, heel misschien Daisy en Glendy nog, maar ik denk het net. Nou, volgens mij is het inderdaad skin op. Skin op. Oh. En dit is nou precies waarom wij dus net zo volle eten furry tussendoor. Want dan steeds de hele dag zaten skooien. Bedelen. We hebben al een keer eerder gehad, dat wilt. Dus.